Nou, hier zijn we met een menwedstrijd bezig. Ponies door mij, hinders door mij, alles mooi doen. Hier hebben we de hele winter veroefenen. Ja. En wat is dan het doel van een wedstrijd? Om zo vol mogelijk punten te krijgen, zodat je steeds hoger in de klasse komt. Je begint met de B en dan uiteindelijk word je naar de ZZ, want dat is de hoogste klasse. Okay. Dat is het moeilijkst. Kijk, daar word ik ook blij van. Waarom zit je in een auto? Zodat ik de proef goed kan bekijken. Ik zit precies op de AC-lijn. AC-lijn? Ja, dat is de AC-lijn. Zodat ik goed kan zien dat zij recht op mij afstappen. En dan is de bedoeling dat ik de punten geef voor wat er gevraagd wordt in het boekje, in het dressuurboekje. Dus als zij het gevraagde doen op het juiste moment, dan kun je een hoog cijfer krijgen. En anders wordt hij wat lager. Maar ben je het er al voor mij eens? Ik krijg niet heel vaak dat ze zeggen van nou het sloeg nergens op. Oh. En ik blijf ook altijd een half uur na de wedstrijd blijf ik hier. En dan heb ik zoiets van ja, dan mogen de mensen vragen stellen of ze het ermee eens zijn of niet. En eigenlijk komt er nooit iemand verhaal halen. Nee, dus wat dat betreft denk ik dat het goed gaat. En anders dan lees je het op social media vaak ook nog wel, hè? Ja. Van de jury was zo streng, dus, maar volgens mij gaat het wel goed. Iets te ruim mag je er wel achter zetten, normaal 6. Nou, hoe ging het? Nou, het ging eigenlijk best goed. Ja? Ja, alleen op het gras vond hij het net even wat makkelijker dan op het zand. En toen zagen we dus eigenlijk ook wel dat hij een beetje, er een beetje moeite mee had. Maar ja, hij is ook niet zo groot natuurlijk. Nee. Maar hij heeft wel een groot karakter hoor. Ja? Ja. Had hij dat van de baas? Zeker, ja. We hebben allebei een groot karakter. Maar je bent al klaar. Ja, we gaan nu even onze punten afwachten. En dan hoop ik dat we goed gereden hebben. Spannend als zus Riet? Dat is wel genieten eigenlijk. Oké. Ja, dit is genieten. Trots op zuske. Zeker weten. Of is het zus? Zus. Oh, zus. Zus. Oh ja, dan moet je wel... Nou, maar ja, alle zussen ben ik trots op. Ja, maar dit is passie. Ja. Het zit echt bij hem in de familie, hè, de hinders. Ja, het is wel behoorlijk erfelijk trojong hè? Ja? Ja, het is wel erfelijk bepaald. Ja, de genen zitten erin. Wat ik aan dressuur mooi vind is om één mooie hinder er doorheen te sturen. Dat het alweer automatisch giet. Hè? Dat is het doel. Ja, en dan ziet het er perfect uit en giet automatisch. Ja. Ja. Maar er gaat wel wat training aan vooral, toch? Ja, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Je moet er haast hinder leven om dit al je ambitie te doen. X, H, wenden. De jou zit ik weer terug aan de band, want die moeten er ook bij wezen. Nou, die moeten helemaal niks. Maar deze jongste die hier natuurlijk eigenlijk thuis op bed moeten. Maar het zit er wel behoorlijk in, dus die gaat gewoon mooi. Ja, en dan, dan mooi, maar we hebben het hier op bed. Maar ik herken het wel wat hun hebben. Dat hier ik vroeger, ik ben mijn huis, die ging ik als een famke, ging ik al mooi. En dan leef je ervoor. En dan, als ze dan thuis blijven moeten, dat is echt een gigantisch grote straf. En dan ging dat net om in hart verkrijgen. Nee, dus we hebben dat mooi zien hangen. Dat maakt het echt zo mooi, vind ik. Ja. Nou, en mami zus en ja. Ja, maar en die dochter die leest dan voor? Was dat dwam was? Ja, in mijn Eerke, hè? Ja, zij had het boekje en deze begint te zoeken onderaan. Dus dan had ze daar een proef voor en dan leest zij mij dat op en dan moet ze me goed oplezen, want ik luister ik het altijd heel goed. Maar en dan zei ze, Ria, er heeft al 100.000 proeven in. Dan wist het nou toch haast wel? Nee. Nee, ik onthoud helemaal niks. En inderdaad, als ik verkeerd riet, dan is het wel mijn schuld, want dan ken ik een proef net goed. Maar ik luister hier naar haar. AX, binnenkomen in arbeidsdraf. X, H, wenden. Tussen E en H, overgang arbeidsstap. H, G, E, rechtsomkeert. Tussen X en G, halt houden en groeten.
Ja, dat wie hem. Hoe die memmert? Ja, heel goed. Ja? Ja. Zij staat omdat het anders... Nee, hè? Ander Nee, doel nee. Nee, maar het is het wel dat ze het goed doet. Ja, Ja? ja. Nee, dat vind ik superleuk. Maar ik wil er meer op zitten. Tof is het ook wel mooi hier dus. Ja. Ja? Wat is er zo mooi aan? Ze zijn heel lief en ze kunnen heel goed knuffelen. Was het hetzelfde letterlijk doen? Ja, ik ben het al een beetje Mami Little Pony aan het doen. Zo? Ja. Maar en was letterlijk zo'n groot hinder? Ja, Of is dat net eng? nee. Nee? Ik wel. En nou vierst alle punten in? Hoe, Ja, en dit is de hele beste score. Dus het heel best rijden. die Ja. Suske. Ja, dit is mijn zusje. Oh ja. Ja, ik nou toevallig. Ja. En dan kun je het net even manipuleren of zo? Nou, dat is net helemaal de bedoeling. Nee, dat doen we hier net. Nee, dus nou, ik denk dat zij heel tevreden mee zijn. Ja? Wow, 200 dieren. Heel goed. Nou, ik kom hier eigenlijk ook voor de prijzen, want Tineke die heeft echt de mooiste prijzen. Dan hoop ik altijd dat ik een blom win en dan krijg ik vaak een envelop. Maar ik wil een blom altijd. We zien hoe prachtige prijzen. Dus ik hoop.